Dan had als je hier nu onkastiet en vanmiddag had je karnel trappen gemerkt, toen weer nog wat vlees erbij gebleven. En vandaar wil ik ganz gerne gezegd gaan van dat wat de in Paraguay doen. Zij reden van dat met rindvlees zijn en dat leuk ik ook. Maar hier op de Schtap hebben we bloß Schweinvlees, dat is wat mir erbij gebleven. Van mijn vleespakken waar ik dat had een kar eingerold. En daar hebben we dan zonnenudelen, er steht fideos. En daar heb ik dan een beetje garlic, chesnek, en daar een beetje smalt. En daar hebben we sippelen. En ik had niet jalapenos, daar waar we ze in de stad broken. Dan hier heb ik een beetje cilantro en grove peper. En hier heb ik nog een beetje zo'n New Orleans Cajun, dat is een beetje sterke spice. En daar waar we dat eerst waar we de sippelen hier broden en dan van daar weer. En dan moet zijn wat we waren van guiso haben. Ik weet dat dat niet zo in Paraguay, maar ik leer meer wat zijn nu hongeren daar waar we al zijn aanschaffen. Oké, nu doen we de chile de arbol en deze sippelen hier spruinbroden. Ik heb mijn peper al een beetje gemaakt. Het ligt hier nog een beetje door broden. En dan worden we dat even hier maken. Oké, we laten nu houden de sippelen en de peper schouten ze fijn bruin brood. En daar waar we dit vlees, wat ik zie, dat we me even bleven, waar dat hier naar zetten, waar dat ook nog een beetje erg broden. En dan daar willen we dat in een grote zwarte groepen, nou, wat ik hier heb. Dat maakt maar een grote zwarte groepen zijn. Ik ga hier ook zo'n stad, die gelijk ik ook zeggen. En daar waar we dat even naar en ik leg helemaal cilantro uit voor maken. Vielleicht een beetje meer peper en dan vielleicht een beetje heet het New Orleans Cajun spice. En dan aan de nudelen te maken. Ik weet het wat je niet zou zeggen als het lied door aan Paraguay waarschijnlijk merken, maar hier krijg ik een Schtrucklaunt. Ik ga hier niks anders. Ik wil hier een dag langer blijven als wat ik zelfs gepland had. Dat was er al zo meer als voor een haan. Maar ja, ik weet er wat er weer een fan doen. Nou ja, nu hebben we er alle fijn daar gebroed. Dat vlees en alles hebben we dan zo fijn daar gebroed. Nu willen we dat aan een groep en dan de nudelen dat wordt erbij eten en dan willen we zijn we dat eten. Nou ja, dan hebben we dat hier nu aan deze grote fijne zwarte groepen. En dan waar ik me door een beetje wat water nemen. Nu wordt dat die sloten een beetje daar kijken. En daar worden de nudelen nog maken. Ik weet niks van wat ik hier doe, maar mir wat zijn nu honger en dat klaar ik wil eten. Ik ga er vielleicht lang niet graag gemerkt, maar wel moet zijn. Nog zit het nog een schwein aan mijn drank aan mijn maar dat kan nog waarschijnlijk geven. Oké, wir laten we gaan het hier al aan kijken en broden. Daar waar we dat nu eenmaal de scheid aanmerieren. Ik weet we gaan niet zo'n schijnend hout wat ze hier brokken om dat ruikt te bieden. Maar nu wil ik je hem gezegd gaan en dan steht fideos waar we deze nudelen maken. Zo'n coditos en kleine knooien, macaronis. Waarom zijn we dat eten? En dat maakt met onja hier zet. Ik geloof ik ga de goud water bij, goud nieuw water. En nu willen we dat laten kijken waar dat is goed is. Moet zijn we dat eten. Ja, dat prizzelt zeer fijn. Dat vangt een smaak en dan dat je een klein beetje rinspulver maakt. Dat is je zo'n beef bouillon. Klein beetje dus een stop maken, een beetje meer je smaak bijbrengen. En dan wil man zijn een stukje langer opkijken wat het aan deed. Nu kijk je mal dit. Hier schauen we de zo'n grote morgen woed hebben opgegoten. En ik dacht ook, dat Jana zei dat would vielleicht te veel zijn. Maar dan laat er dat een stukje door een beetje simmeren. En nu is dat alles fijn opgekijkt. En ja, dat zit bloos wunderschön en dat smaakt zeer schön. En dit is nog niet moeilijk, op eerst nog guiso. Dat was het nächste Mal, wanneer ik weet wat ik had gemerkt. Maar dit is bloß zo, waar ik hier in Schtrucklaunt gemerkt heb, wat van Eva blieb zo. Met Schweinfleisch en met petersilie, peper en sippelen en chile de arbol. Ik had die jalapenos en daarbij. En actually, deze smaakt zeer schön, maar een beetje chesnek, tupgesneden. Maar ja, het ruikt schijn en dat smaakt schijn. So nu willen we kunnen schief eruit merken en daar willen we eten. Eten, kijken, merken. Eten, merken, kijken. Zoals je dan reden. Want hier is het allemaal schijn.
Das ist von der Juni und 5. Wir lassen das können von der nach Regen geben. Ich hoffe sehr. Viele Menschen haben dafür gebeten. Und ja, wir hoffen, dass diese Nacht sehr viel Regen. Dann schlaft sich das dann auch noch besser. So latet, ich ruts euer einer sich erschaffen det. Und ich habe das noch am Utkerken. Und nu werden es erschaffen, da werden wir sehen, wie es schmeckt. Na ja dann, nu sind wir bereit. Nu haben wir hier Schtrucklaunt guiso. Zoals ik eerst al zei, ik ga alle rules gebruiken. Dat zal rindvlees zijn, of ik ga schweinsvlees gebruiken, dat zal ik voor je houden. En anyways, en dan ik ga zo'n kleine nudeltjes gebruikt, macaroni, en er steht fideos, en een lange nudel. Aber anyway, hier in Schtrucklaunt, wir haben hier nicht ein großes ein Ätenstuhl dicht zum Typen, was einem fehlt. Und für Peperschoten, da steht Jalapenos, hat man so eine kleine Rodakis, die sind ein bisschen heute noch aus Chile Jalapeno. Aber anyways, ich habe hier was abgeriert, das ist dann, was dann sagen, Schtrucklaunt guiso. Das ist nicht so Paraguay, aber ein Tag bei dort merken, das sieht man sehr anscheinend schmecken, das ist mein Freund, Jap daar en mir das Bild geschickt hat. Anyway, das habe ich vielleicht gemacht, ich eet nichts so steht, weil es mit der Fähigkeit ist nicht hecht. Ich verstehe nicht, in großen Restaurants zu eten. Aber vielleicht sollte man den Schlauch hier anbringen, weil es einzig mal dann schlagst dort oder spratzt dort. Ah, das wollen wir vielleicht nicht. Anyway, ich wollte das mal schmecken. Und für jeden immer nicht dankbar zu sein, und jede Multitan, viele Menschen haben nicht gegessen. Und ja, ich habe hier dann dort Schweinfleisch. Nächstes Mal war das mit Rindfleisch, dann so ich das hier. Aber anyway, warum sehen wir das schmeckt. Ich glaube, wollen wir von dir auf jeden Fall eten. Und die kleine Peperschottjes hier. Oh. Hier habe ich Eiswater, das kann ich in der Fridge, wie Schtrucklaunt. Hier habe ich noch mehr Peperschoten, leider Peperschoten noch mehr fehlt. Aber ja, ich bin ganz zufrieden, das ist noch nicht mal ab Irms, der Paraguayo guiso, aber das schmeckt noch sehr schön. Kein Verstall, wahrscheinlich wird schmecken ab Irms einer wir. Ich würde sagen, das schmeckt schön, wirklich schön. Das merke ich nicht ab, das schmeckt wirklich schön. Und dann nächsten Mal dann mit Rindfleisch. Und anyways, dann werden wir. Sehen wir uns das nächste Mal.